Mij het SIOS-lied, een turnshow en een peptalk van oud-leerling Jan de Jonge zet het jubileumfeest van het SIOS van de morgen uiteen. Doe alles met overgave, want dat is de enige manier om centen te verdienen in de sportwereld. Diedert Frankema, wie van de eerste lichting studenten. En is nu alweer 24 jaar docent op het Heerenveen. Ik ben niet alleen maar. En ik zie het op het SIOS in Heerenveen op de burgemeester Valkenawij. Naar Friesburg weer is gebouw. Weer een heel oud gebouw. Geweldig mooi. Weer een oud Heerenhuis. En dat futten dadelijk toen het ouder weer dan mij kwam het SIOS in Heerenveen kwam daarin terug. De opleiding had tal van bekende namen naar voren gebracht. Henk de Jong, maar ook Foppe de Haan. En de man achter het succes van Epke Zonderland, trainer Gerard Speerstra en vanzelfs Gert-Jan Verbeek. Alle keer toppers met een SIOS verliezen. Dan denk ik van ja, daar wil ik dan ook wel heen. En dan denk ik van Epke Zonderland, Gert-Jan Verbeek en zo, ga je dan al hier op squallen zitten. En dan dat triggert hij dan ook wel een beetje om naar het SIOS te gaan. Voor een groep durven we staan en van sport houden. Nou ja, en ja, goed onderwijs op zich. Je kan niet veel kanten uit, veel doorstroommogelijkheden. 40 jaar zet het SIOS uiteen met 100 leerlingen. Nou binnen het er haast 1200 die het onderwijs volgen. De opleiding had een stempel drukt op de Frieske sportwereld. Maar om in de toekomst doorheen te blijven is de laatste jaren een omschakeling maken. Niet meer specifiek sportleiders opleiden, maar mensen die vanuit de sport iets meebrengen naar bredere sectoren. Dus verbindingen met zorg, met groen, met onderwijs. Dus heel breed opgeleide sportprofessionals. Morgen is er een symposium over de toekomst van het SIOS. Vreed wordt het 40-jarig jubileum afsluiten bij een grote reunie en een feest.